Kom op dan, ja. Dit is wat ze wil. Nog eindelijk keer jong. Is dit uniek? Welkom! Mevrouw, wat is het? Eerste? Nee, ik zie het al, ja. Nee, kom gauw binnen. Dat moet weg met het nood. Kom. Nee, dit kan echt niet meer. Sluik komt in die voor de goede luiper. Ja, ik heb helemaal goed. Ja. Mevrouw Kersten, van harte welkom in de Lipobar. Wat kunnen we hiervoor ook doen? Ja, ik zie gewoon hier, ik voel me een beetje oud en ik wil gewoon wat jonger, wat frisser. Ja. Ik heb een beetje tijd op mijn beste tijd is geweest. Nou, dat klopt wel. Ja, maar ik wil gewoon weer een beetje leven, een beetje jonger. Een beetje verlept. Ja. Ja, alles hangt. Ja. Ja, alles ga je ook doorhangen, zeg maar. Ja, ja. Nee, goed, dat weten we hier wel, dat zien we jou. Dat zien we jou. Maar heb je een idee? Ja, ik wil gewoon weer jong en fris. En wat slanker. Zie ik ook wel heel graag. Slanker? Ja, heel graag. Ja. Oeh. Het liefst gewoon echt gewoon slank, zeg maar. Ja, ja, een opgave, hè? Dat weet je, hè? Scheiding? Nu maar wat? Niet dat ik weet, maar het geeft geen garanties in het. Nieuw vriendje? Gaan het uit? Nieuw vriendje? Ja. Oh. Een jongen? Ja. Nou. We kunnen natuurlijk wel wat doen. Ja, echt? Ja, ja, ja. Nee, goed, niks is onmogelijk, zeg je altijd, maar ja. Nee, gaan we niet even door. We kunnen wel wat doen. Zal ik ook wat plaatjes laten zien, mevrouw Kersten, over wat mogelijke... Ja, is dat wat? Ja, geer. Ik heb hier toevallig, maar ik denk dat het verstandig is dat we toch alvast met de verdoving beginnen. Nou, ja, dat moet even inwerken. Dat moet even werken. Wacht. Ik heb hier wat natuurlijk. Ja. Toch nog gewoon... Jawel, nee, dat komt helemaal goed. Ik kom nevens met een boer nog helemaal binnen. Alsjeblieft, kies. Drink alvast wat. Ja. Doe maar drinken. Ja. Gewoon ik ook een paar plaatjes laten zien. Dan heb je een beetje een voorbeeld van, oh, dit kan, dat kan niet. Moet er wel bij zeggen, dit is wel de catalogus gebevoorst natuurlijk, hè? Ja. Dus niet in Nederland of dus gaan we kan ook niet, hè? Ja, dus er is niet alles mogelijk, maar we kennen veel. Een 12-tal mooie modellen die we heen gebevoorst onder handen hebben genomen. Ja. Laat ik zeggen, de ene zeg maar, is beter gelukt als de andere. Daar hebben we 3 weken op gewerkt, maar dat wil het niet. Maar oké. Dit is een beetje wat het is. Heb je er een idee van dat wel wat kan weren? Ja, mag je even kijken? Ja, je moet rustig even kijken. Tuurlijk, kijk eens. En laat je me maar verwijten wat je wilt. Maar wel bezig gezien en is einde, ja, dat doen we niet meer, is hoe dat assortiment zit nummer in de vuur, dat is deze. Ah, oké. Ja, nee, daar is al zoveel vanaf. Daar kunnen we niks meer mee. Nee, oké. Nee. Dat had ik sowieso niet gekozen. En ja, we twijfelen nog. Rechtsonder vinden we ook niet echt een gangbaar model, zeg maar. Ja. Terwijl ik deze eigenlijk juist wel heel erg aantrekkelijk vond. Mij lijkt deze eigenlijk wel heel erg. Ja, dit is ook vet. Dit is ook vet. Ja, absoluut. Ja. De kleier kreeg ze erbij. Ja, alles. Leuk snoetje. Ja, heel populair. Oh, ik kreeg ook hele leuke kerels mee met zo'n model. Ja, ik kreeg hele leuke kerels mee. Dit model, Evel, kennen we iets mee, maar dan alleen het onderste stuk. Boven beginnen we ook niet meer aan. Hebben we het gereedschap niet veel. Ja. Maar stel ik zou voor dit model willen. Ja. Maar Wieveel siliconen krijg ik dan in mijn kop? Want dat is wel flink. Dit zit al aardig rond de 3 kuub. Familie Vlodder, wetgeval, een beetje achterbuurt, dat soort typetjes hebben we dan in gedachten. Maar toch is best aardig. Ik wil net zeggen. Is best aardig. Zit een beetje op de 3e plaats qua gangbaarheid. Ja. En Euromaan zei dat het op de 1e plaats stond, maar het ligt in altijd tegen. Maar deze moet ook heel veel siliconen in. Ja, hij moet inderdaad wel wat been. Niet zoveel als bij dit, maar een big bag heeft ze wel nodig. Maar hij moet dan ook wel wat uit. Het is namelijk zo dat bij dit model moeten we heel even het schedelpentje lichten en wat hersens verwijderen. Want dit heet eigenlijk gewoon kliko met een dwarslesie. Ook een heel gangbaar model. Ik weet niet of ik hem inbeeld, maar ik vind hem heel erg nog vis ruiken. Nou, dat weet ik niet, maar hij heeft wel geen box maar aan, die hangt hier even in de stang. Ik neig heel erg naar deze. Dit modelletje? Ja, die is gewoon vrolijk, jong, groot figuur. Ja, bril. Heel sexy, wil een vrouw tegenwoordig, een bril. Ja. Dat is het. Dit is ook het model genaamd Jill. We hebben echt een lekkere pornonaam gegeven. Jelly. Er zit alles op en aan. Citroentje zit er nog in. Ja.
Blonde oor, glas wien, leuk blouseje, alles erop en eraan. Ook niet meer als dat, maar dat is het. Ik ben Deze, ja. over de... Ook dat porno, dat staat me gewoon. Jawel hè, Ja. dat past wel een beetje bij. Ik zoek een kom, ik denk dat ik een porno ben. Ja. Ja. Het is gewoon goed voor mijn huwelijk. Snap ik, ja. Ja. Nee, dat is goed, dan gaan we ervoor. Wilt je eventueel weten wat het kost? Ja, dat vind ik misschien wel... 1 euro. Ja, super me klaar. 1 euro. 1 euro. 1 euro. 1 barrie, 1 euro. Dit is echt geen geld. Ons levensmotto. 1 barrie, 1 euro in een liepenbad. Zo, mevrouw Kersten. Fijn dat ik nog weer hier ontmoet. Je hebt hier lekker in de wachtkamer kunnen zitten. Wat gaat er gebeuren nou? We zien dat... Wat heb jij erbij? Dit is de kettingzaag. Ja. Kettingzaag. Dan gaan we daar leuke dingen mee doen. We gaan zo beginnen. Heen mij. Maar wie is het met de verdoving? Ziet je al een beetje... Nee, nog niet. Nee, nou, dit zijn denk ik dat ik misschien anders... Kom, je hebt een euro wat betaald. Hè. We gaan beginnen. Wat je mij? Kom, gewoon fijne dingen doen. Kom. Ja, kom maar. Kom op, mevrouw Kersten, we gaan beginnen. Dokter, hier is ze. Hallo mevrouw Kersten, ja dat komt. Die wil een keer het model jelly. Wat? Die helpt. Jelly. Pollen. Jelly. Dit. Ik wil even bij vertellen, dokter, de verdoving is nog niet gaans dat ze zegt van die werkt. Hé, moet ik zilver maken? Ik denk dat ik... Wat is dit nou gedaan man? Ik denk dat ik een te kleine portie verdoving heb gegeven. Maar oké. Succes hè? Ja. Ga maar liggen. Ga maar liggen. Ja. Kom. Liggen. Liggen. Ja. Donk. Maar misschien dat Liggen. Ja, nee, hartstikke leuk. Zo, we gaan beginnen. De camera standpunt ook zoeken. Onder of boven? Ik zou je zeggen boven. Mooi, goed zo. Onder is nog wat meer gaan. Zo. Ja, precies. Ja, oké, goed zo. Veel nog al op. Mooi, daar heb je hè. Oh, dokter. Ik haal het. Ja. Hallo. Dokter, lekker. Ja. Goed. Zuur aan. Mooi, zuur aan. Aan. Ja. Gaat die. Ja. En Salut. Sorry, dit Schoenmaken. stond op 3 kuub per oor. Nee, niks meer. Dokter, dit is gelukt hè? Ja, mooi. Ja, lekker helemaal weer. Goed zo. Ik ben er wel weg van hè? Ja, goed zo. Bedankt. Hey, alsjeblieft joh. Volgende keer hè? Jo, hoi. Hoi. Oké, ik ben benieuwd. Voor Kersten. Ja? Mooi, de verdoving is goed gewerkt. Kopje maar eens even rechtop zitten. Zo. Ik ga het verband eraan voelen en dan kun je het resultaat bekijken. Ik denk dat het resultaat is wel heel mooi geworden. Daar hebben we al lang op moeten sleutelen. Voor Kersten. Maar ook leven zal nou voor eeuwig veranderd zien. Mevrouw Kersten, ziet je dat kloven? Ik ben een klover. Dus hier moet kloven. Zeker. Vanaf nu is mevrouw Kersten passé. Het is Jill. Oh! Fantastisch. Dat is echt mooi. Ja, geweldig. Ja, Vult ze dat een beetje? ik vul het helemaal. Ja? Ja. Ja, Merkje, Maaike, het is helemaal gelukt. Echt, ik vind het helemaal geweldig.